Hallo, eerst kijk maar bolle op je kop. Mijn lukken vandaag. Stunning girl. Gelijk voor de vrouw, zo moet je dat doen. Oké, jullie hebben een hinder en een stukje. Hier is kotsen. Ja, ja, maar trouw in de dasjes. Ja. Ik heb morgen met gelaten mijn mond. Waarom? Deze is mijn kopje. Uit de koude. Het spiegeltje. Het, lekker. Zij. Zij mooi. De pastijn. Ik heb die gehaald, hè? Alsjeblieft. Ik heb niet echt iets gelijk tegen de familie gehoord. Wel of niet, hoor. Hij heeft een foutje van jou. Nou, wat denk jij? Maar als je het ook niet uit hebt. Ik heb morgen van schoenen vies verslapen. Niets knuffel, iets echt fokje wekker. Ik ben met Ronnie Flex van Rob. Maar sneakies. Als jullie nou weer voor mij zingen. Maar hij zegt ze hard van gek, hard van seks. Ik ben een bomme. Hij zegt niet aan mij. Hij gaat niet. Als je bitch wil chillen is het geen probleem. Dan gaan we lopen. Ik kan niet alleen van. How long will I love you? Long as stars are above you. Longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. Will I want you as long as you want me to, and longer by far? How long will I hold you as long as your father told you? As long as you can. Above you, and longer if I may. We put in sentimiento. We love you, dear, forever. Always. But always in our arms, darling, dear. On my bright Anisha. Anisha, I would like to ask that you, the following, shall declare for love. Declare you, Anisha, Ries, that you can hear that. Zover je weet dat je geen wettige bezwaar in je voorgenomen huwelijk met je bruidegom tegen Nicolas Kotze is nie, en aanvaar je allemaal wat hier tegenwoordig is, dat hij is dat die hond tot jou wettige man neemt. Wat is jouw antwoord hierop, hartop? Ja. En ik wil ook vragen dat jij dan die volgende hartop zal beloven. Voor God en zijn gemeente beloof ik liefde en trouw. Voor altijd en in alle omstandigheden. Aan mijn bruidegom Tenis. Ik wil vragen nou dat je wettelijk aan elkaar die rechterhand zal geven, niet die rechterhand eerst. En vrienden, hierbij is het dan voor mij een baie groot voorrecht om te gaan verklaren dat Tenis, Nicolas Kotze en Anisha Ries wettelijk getrouwd is. Jullie kunnen nou elkaar weer winnen.
Julle kan ook nou mekaar die ringe gee waar jy verder gesimboliseer word julle band as man en vrou. Dis nou die plek en die tyd om jou vrou so lief te hê. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. My friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on. Now follow my lead, coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. En dat ek en Misha het ongesproke verhaal van ons eie
Ik wijs altijd wel onze ouders als een movie, want dat is een goede film, dat was. Zo heb ik ook weer dank je zeggen dat jij toen nog gelukkig een opschop aan het trekken. Ik weet dat was een moes geweest, maar waar waar dank je dat jij daar dat kans mee gewaald hebt, maar weet ik het in. Dus in de familie is er waar ik weer tijdens zat bij je in. Ik ben een concierge gehoord van leerstellings in Aartsië. In waar hij dagens, maar het zit eigenlijk nou weer altijd op elkaar kon vasthouden, samen staan en wat ons wel een rust komt was. Er was een paar mensen die willen gaan helpen, zeg ik, hoe moet ik wat gaan doen. Ik heb ook altijd wel een ambitie voor orde, zo dank je dat ik mij altijd heb gesteld nog. Dank je dat je me zo goed geduld in de jaren, maar ik geloof dat het deze plek is. Dank je dat er een plek in ons rol en ons wel rugen kan respecteren. Dank je dat je mij altijd een paar keer zo gaan had. Dank je dat ik elke dag jouw kerel in stad laat en ervoor. Door je iemand dat andere mensen zijn leidschap en geluk waar ook in prijs stelt. En dat ze mij zien met het lichaam te kunnen leven en ervoor. Dank je dat ik elke dag zo'n jaar ben af. Of het nou is voor een keer grap, zorg is gerief, belachelijke eindhoofd, dat je het nog moet doen. Dank je dat ik altijd zo'n jaar vriend kan wees. En dank je dat je elke dag met een nieuwe oude leven hebt gegaan. Dank je voor je geloof, je bent wel gek bezorgd met een prachtige stad te leren. En dank je voor je volgehouden ondersteuning en alles wat ik doe. En laatst van alles, dank je voor je tijd, je eerlijkheid en hoe alles jouw ontwikkeling liefde. Ik waardeer het ongelukkig waardig. Ik wil afsluiten, je hebt net twee brieven te lezen. De laatste brief is nog vandaag geschreven. Maar die eerste brief die ik te zetten aan Downey is, het geschreven 2,5 jaar terug dat ik al moed heb. Ons is klavier half 1. De drie contexten is nooit geteld, klavier half 1. Ze maken soms van hier en zij terug daarvan toen al 4 jaar nog gaan werken. En op dat, dat had ik nu weer, ik heb vanaf in de drie brief gegeven om voor haar te geven. En ik wil graag in de briefjes van de tijd en dan vandaag, en dan weer zet ik af. 5 augustus 2014. En ja, dat zei ik. Zoals ik nu in die vinger zit, om mijn kop staat te vliegen, hoop ik je denkt aan mij en die tijd dat ik niet eigenlijk deed. Ik hoop dat je beseft hoe sociaal het in de klas. Ik weet niet waar mensen zichzelf de story kan vertellen, dus dat kan niet. In elk geval, ik wil niet zeggen dat ik een woestend tijdje zo met jou gehad heb. Ik heb een soort maal vandaag speel, stories verteld, zoals met jou. Waar je dan veel ongelukkige herinneringen die je betreinig bij de vinger vanaf. Van deze manaars. Ik weet ons wat samen is, mijn huid is klaar en ik zwaai spijt op het. Maar ik wil wel dat je net iets kunt dat je mag toekomen. Je wil ik ook, dus gaan toch contact houden in volgende jaar. Zelfs al kom je niet terug te vertellen. Maar dat vind ik wel. Ja, vroeger een halve week vol aan de wereld. Het is niet zo erg dat we met ons waard van elkaar kunnen leren in zo'n kort tijdje. Mensen worden gezien altijd in de movies. Hoe partijen mensen het steeds met die vrouw op elkaar. Namelijk mis. Het is niet zo erg te leven niet. Maar ik wou nog wel van gedenken dat ik hier nog eeuwig moet is. Vinnig, cycling, beetje diep, waar je s'nachts een kleine kilometer mag. Je moet echt geen volgende jaren op haar wand genieten, zodat ik niet geloven dat je weer zo staan kunt en ooit zal terugkomen zoals je die keer. Oké, dat gaan we ervan. Maar voor ik doe, wil ik nu die volgende zeggen. Ik heb nu nodig een engel ontmoet en ik denk dat ik de zijde al perfect voor elkaar kan zijn. Maar ongelukkig wil ze recht voor elkaar door. Gelukkig is en we zijn schrik voor elkaar, dat we heel lang met Sandra en het hebben we vrienden nog op elkaar gelaten hebben. En ik zal daar voor veel aan doen. Dus dat heb ik ook ontmoet, die verkennis. Vandaag kunnen we over later. Hij en Isha. Zij kunnen die boer hier gaan doen. Laga. Ik stelde iemand dat ik 2,5 jaar terug ontmoet heb, toen vandaag zo'n bij voor je kans op ons stand. Terwijl ik eerst brief in de keer is, heb ik mijn lurflijst te bedenken en ik ben zo ver gekomen. Ik voel vandaag bij je, dankbaar en weer terug met mijn vreugde nu. En ik kan niet echt eindelijk een trots op deze man te wissen. Ik meer dat je mij in de tijd op mijn geloofde zodat ik zal voorbereiden, maar ik zeg jullie ook, ik zeg jullie juist. Ik beloof je altijd te respecteren en koester van Jezus in het woord van mij te geloven. Ik beloof je, ik heb niets altijd veranderd, en
jy altyd op gesteun en jy dra rolle van naaste. Ek beloof dat ek altyd sal omgee wat ek oor ons hou en dat ek dit wat vir ons belangrik is, altyd sal beskerm. Ek beloof dat ek sal kwaad word wanneer jy my wyse veel so maak. Of jy eie nie binne op sy toe of sy nie, of dat jy dit sal met my kos gooi. Ek beloof dat ek altyd sal met jou sal lag en nooit sal ophou om my kinders om jou te wees. Ek beloof dat ek sal werk. Ek beloof dat ek sal werk in my ongeduld, maar dat ek ook nie sal kwaad word wanneer jy my daarvan afskree nie. Ek beloof dat ek nie sal kwaad word wanneer jy my net eerste 30 minute van hoe jy in slaap raak nie. Wat is die hoe jy op ons moet kyk, moet jy ook kyk. Ek beloof dat ek jou man sal wees op wie jy kan trots wees, op wie jy kan respekteer. Ek beloof dat ek jou man sal wees op ons houding sal lei en sal bou op ons gesamentlike fondasies, namelijk integriteit, loyaliteit, eerlikheid. Liefde en geloof. Ek sal het inskreef doen, jou vaste en die seer wegsien. Ek sal het wees met dra, in die einde van ons dag. En ek beloof my dat die kracht van onder woord, sal ek in jou gelukkig blik. Alhoewel het al voel, soos die leeftijd ons mekaar geneem en vermaak, weet ek vandag, dat ons beheer is slechts die inleiding van ons woord is. Jy is my beste vel, my steenpilaar, nie die in my grootste vriend, my levensmaat. En ek is ongelooflik lief vir jou, en ek kan nie baat om die rest van ons boekie saam met jou te skryf en uit te leef nie. Voor die dag dat God besluit dat ek met jou in die slaap kan. Liefde, Dennis.